What is up YouTube? Het is jullie favoriete Pompert. Back met een nieuwe video. Pompert, Spike Live Vlogs. Wow, hoe de f*** werkt dit? Pompert, hoe is het dan? Wajo. Vandaag gaan we deze fucking dikke Gen 3, laat me even draaien voor jullie naar de zon. Gaan we deze fucking dikke Gen 3 test rijden. Onderweg naar Benny. Alright guys, dus we gaan deze fucking dikke Gen 3 test rijden. Ik ben echt super benieuwd. Hij heeft me net even een klein beetje uitgelegd hoe de features en zo werken. Dus ja man, let's go. Zijn zoon rijdt met me mee. Hij is wel hoog hoor, hé. Kijk die teller. Ik moet hem hier starten. Ik zit op die cruise control te drukken. Cold start. Ja man. Kat zit er nog onder. Dempertjes alleen. Maar even serieus. Wat is dat ding dik, ouwe. Kijk die tellers gewoon. Nog steeds de layout van de oude Busa. Van de Gen 1 eigenlijk nog. Die grote analoge klokken. Mooi TFT kleurenschermpje in de middel. Ja man. Let's go. Als het goed is heb ik mijn navigatie over mijn headset. Want we hebben geen SP Connect. En dan gaan we gewoon even binnendoor. Oké. Eerste indruk. Zithouding. Heel anders man. Ik zit veel hoger als op mijn is. Ruimte tussen het zadel en de stepjes is nog korter als op die van mij. En ik heb al verlaagd zadel. Dus dat is wel eventjes wennen. Maar hij is wel soepel hoor. Hij is wel soepel. Hij staat nu in U2. Dat is zeg maar zijn dagelijkse modus. Ja man, fucking dik. Gen 3 boys, eindelijk even een rondje doen. Rijdt wel weer even anders hoor, hè. Korte wielbasis. Wow. Engine brake is heel erg aanwezig. Ik denk misschien wel meer dan bij die van mij. Maar dit rijdt goed hoor boys. Zithouding is wel heel lekker. We gaan hem even rustig warm laten worden. Oh, remmen zijn goed. Dat was altijd een probleem bij de Busa, bij de Gen 1 en bij de Gen 2. Bij de Gen 2 is het wel beter, maar ze zijn nog steeds niet heel erg goed. Oh, hij doet een beetje, of hij af en toe een beetje wegdipt. Misschien moet hij even warm worden. Maar hij rijdt goed hoor. Kolleren. Lekker man boys. Hier zou ik wel aan kunnen wennen hoor. Wat denken jullie? Gen 3 voor de channel. KTM'tje. Hoppet. Ja man boys. Goed hoor. Kijk in de spiegels. Oh joh. Ik kan fucking veel zien in die spiegels. Niet normaal. En ze trillen totaal niet. Ja, dit is wel top hoor. We gaan zo wel even een beetje met die modes kutten. Hij zit nu in power 2. Ik wil hem eigenlijk wel even in power 1 hebben. Gewoon om even te voelen of hij dan nog steeds zo dipt. Maar ik kan hem alleen switchen van modes als hij zeg maar is, als ik van het gas af ben. Als ik het goed zeg. Dus ik moet zo meteen even van het gas af. Ja, dit is oranje, dit mag je pik. Je vader wordt boos als je de rood rijdt, maar dit was oranje. Boys, dit rijdt wel lekker hoor. En die clutch is smooth man. Super smooth. Draaicirkel, goed man, hij gaat soepel man. Vering ook. Ja, maar dit is ook gewoon een nieuwe motor, dat is het ook gewoon natuurlijk. Maar hij voelt wel echt lekker hoor. Hey. Ah, verlengde Busa dinges. Dik grap. Oké, we gaan hem even in mode zetten. Mode. Waarom gaat hij nou niet? Oh, ik zit op die cruise control. Die moet uit. Oké. U3. Power 1. En voor de rest alles is off. Maar we willen power 1 en dan de rest wel een beetje aan. Dit hè. Even kijken. Nee, wacht even. U1 is als je dood wil. Dus power is op 1. Traction control is op 1. Lift is off. Engine brake is off. Quick shifter is op 1. 2 is daily. Dus power is op 2. En voor de rest staat alles gewoon aan. U3, power 1, traction off, maar ik wil juist wel alles aan hebben, want ik wil het wel even zien wat het doet.
Oké, dus hier lounge staat aan, traction control staat aan en quickshifter is op 1. Oké, dus dit is volgens mij wel goed. Ja man, dikke Gen 1. Pompert. Dikke Venom helmet, nog een verlengde Busa. Jongens, zijn we in Rotterdam of zijn we in Rotterdam? Dik hoor. Kijk ook die kroonplaat, het is wel echt een stuk mooier geworden als bij de Gen 2 hoor. En dat chroom wil ik nog steeds zwart hebben. Maar voor de rest, ja man, gelikt hoor, gelikt. Heel mooi afgewerkt. Oké, we hebben nu dus power 1, maar we hebben wel voor de rest alles aanstaan. Je pakt die hellingshoek, zie je dat in het midden? 16, 17. En ook voor en achter. Ja man, echt alles zit erop man. Niet normaal. Tellen gaat wel weer tot 300, dat is wel top. Oké, we zitten nu in power 1. En volgens mij dipt hij al een stuk minder. Volgens mij is dat gewoon wat ik niet gewend ben. Omdat ik dat op mijn motor ook niet heb. Even omdraaien weer. Dat snapt hij wel. Even kort draaien weer. Ja, dat doet hij goed hoor. Alleen mijn navigatie doet het niet. Ik hoor niks. Komt hij een beetje op temperatuur? Jawel. Ja boys, dit is goed man. Oh, en dit is ook dope, let op. Standaard, hè, affabriek. Start ingedrukt houden. Dan zegt hij launch control. Oké, dat was geen launch control. Launch control, zie je, staat hij op standje 2. Oh, dat is 6000. En dan kan ik hem lager zetten. Hier, standje 1. 4000 dik hoor. Oké. Ja man, er zit wel een beetje vermogen in. Hier moet ik even oppassen, hier staan ze vaak te flitsen. Ja, het dipt een stuk minder weg nu, maar ik denk dat het gewoon die engine braking is. Je zit wel meer op het stuur. Het stuur is dichterbij, dat is wel echt lekker man. Bij die van mij moet ik nog verder rijken om bij mijn stuur te komen. Dit is gewoon meer onder me, dichter bij mijn borst. Dit is wel echt lekker. Ja boys, ik weet het niet hoor. Ik zat te denken om misschien toch te gaan proefrijden op een 1000 Gixxer of een ZX10 in de toekomst, maar dit laat me toch wel twijfelen, man. Oeh. Als je zo meteen tot leven komt, jongen, met een beetje toeren. Ik ben wel echt voor... Oh ja, Heemraadlaan, dat zei hij. Spijk! Shout-out naar Spijk! Maar drop even een likey, boys. Dat heb ik helemaal niet gevraagd. Want als ik het niet vraag, dan vergeten jullie het. Dan drop even een likey dan. Ik heb nog helemaal geen knopjes trouwens ook zien, geen lichtjes zien iets doen. Oh, hier staan ze wel eens te flitsen, volgens mij ook uit hier het over. Ja, wil ik hem ook niet even open trekken hier hoor. Al die hobbels ook. Ja, vering doet het wel goed hoor. We gaan er zeker wel even voor natuurlijk. Ja, het dipt nog steeds wel hoor, ik weet niet wat dat is. Quickshiftertje is wel lekker, ze gaat wel af. Ik weet dat we nog steeds goed rijden, want ik heb hier wel eens eerder gereden, maar voor de rest weet ik echt mijn god de weg niet. Ah boys, dit is wel een ding hoor. Het rijdt wel goed. Even kijken, ik moet rechtdoor en dan moeten we daar ergens een dijkje op. Kunnen we mooi even een beetje open trekken hier dan. Oké, ik vergat gewoon de quickshift, ik koppelde gewoon. Maar ze gaat wel hoor. En lekker ook. Gen 3, ja man. Ik ben zeer blij verrast. Hey, dit is een mooi stukje, door de polder heen kunnen we even een klein beetje rijden. Ja man, ze gaat wel af hoor. Wat rijdt dat soepel jongens, even serieus.
Kijk, wat ik heb gedaan met mijn motor, dat is zeg maar die aanpassingkies. Dat is nog steeds wel straatwaardig, maar het maakt hem net eventjes wat meer geschikt voor drag race en voor driften. Maar voor dagelijks rijden voelt het allemaal zoveel zwaarder om te sturen. Hè? Die kleinere voorband en verlaagd en dit en dat. Als je dan weer gewoon een stock bike voelt, dit rijdt toch wel heel erg soepel en makkelijk gewoon en lekker. En ja, het is wel echt heel anders dit, maar heel lekker ook. Ik snap nu ook wel gewoon waarom mensen een boezaitje gewoon standaard laten. Het is gewoon heerlijk om alles mee te doen. Korte brug, het gaat nog lekker de bocht om, het is nog een beetje bewegelijk. Die voor mij heb echt een draaicirkel van een cruiseschip en dit gaat gewoon. Maar kijk, let op, beetje van mijn gas af, mop. Die engine brake is wel heftig, man. En dan staat hij nog off. Laat staan als je hem op on zet. Ik zag geen traction control liggen hier ofzo, ik ga wel even hier langs, man. Ja, dit is wel goed hoor. Geluid ook. Ik ben zeer blij verrast door de Gen 3, guys. Kijk dan hoe soepel dit allemaal gaat. Dat van bochtwisselen, van kant wisselen, van links naar rechts. Moeiteloos. En die zithouding. Ik had bij mij nu al zeg maar mijn polsen gevoeld. En zo van oké, je moet even anders gaan zitten. Maar ja, die zithouding is heerlijk, man. Dat is niet normaal. Ja, lekkere bikey hoor. Lekkere bikey. Woe! Oh, nu hoor ik wel die tang, tang! Oh, ja, ik weet niet dan, boys. Ik vind Quickshifter heerlijk tijdens het racen, maar ik zou het zelf niet dagelijks gebruiken. Ik zou gewoon zoals nu met mijn koppeling rijden. Een beetje om die gearbox te sparen. Want hoe je het draait of keert, als je quickshift of airshift, je geeft gewoon je bakken elke keer een klap. Maar wat rijdt dit goed, jongens. Wel heel erg ja, aan-uit, zeg maar. Nu doe ik weer gewoon met mijn koppeling. Maar je kan gewoon quickshiften. Hij heeft ook down, hij heeft ook downshift. Hij heeft ook gewoon downshift, boys. Ja, dit vind ik helemaal eng. Dit doet helemaal pijn aan mijn hart. Maar je kan dus gewoon downshiften. Lijp hoor. Topper, ouwe rakker. Oh, wat een quickshifter. Lekker man. Ja, echt boys. Dit is wel echt een ding hoor. Hey. Ik denk als je dit een beetje tuned, dat het wel een heleboel bikes een beetje het moeilijk gaat maken. Die koppel is gewoon instant. Hop. Voorwiel begint te zweven. Ja man. Doe maar 2 of 3 van die boezas dan. Wat ligt hier op de weg? Is het wel dood? Ja, het is dood. Oké. Okay. Oh boys, wat lekker zeg hé, wat lekker. Oh, Gen 3 Busa, ja man, ik heb naar de Gen 1 gehad, de Gen 2 en nou dan de Gen 3, zouden we het dan doen boys? Het is wel een dingetje hoor, het is wel een dingetje. Het rijdt wel goed hoor. Eindelijk een beetje mooi asfalt. Oh! Verschrikkelijk. Het is wel weer echt wennen voor mij, man. Maar kijk, dit links-rechts zo, oh, zo makkelijk, man. Zo moeilijk. Het enige woord wat ik kan beschrijven is moeiteloos. Hij doet alles voor zo'n grote motor. En ik ben natuurlijk gewend aan dit chassis, aan dit gewicht. Maar voor zo'n grote motor doet hij alles zo makkelijk. Het voelt gewoon bijna alsof je op een 1000 rijdt. Niet helemaal, want je voelt het gewicht wel natuurlijk. Maar dat maakt hem ook lekker stabiel. Even downshiften nog dan, clutchless. Erop, gas, van het gas af. Om, ja, dik hoor. Dik.
Oh, wheelie lift staat aan. Daarom, lift staat aan. We moeten eigenlijk lift uitzetten. Ik dacht, ik probeer even een klein beetje dit te doen, maar... Oh, traction control is ook aan. Zag je? LF, LF. Oké. Het werkt dus wel. Het werkt dus wel. Doop hoor. Ja, mijn boys, wat rijdt dit lekker, man. Ik kan niet anders zeggen, moeiteloos. Heerlijke motor. Nogmaals, guys, vergeet niet eventjes te liken. Vandaag is de dag dat we de Busa gaan verloten. Nu, as we speak, zijn we om de hoek van CSB. Drop even een like hier, drop even een comment. En dan hopelijk zijn we binnenkort terug met weer wat meer testritjes. Want ik vind dat best wel leuk eigenlijk. En kunnen we wat langer rijden met Carlos. En dan kan hij op mijn bike rijden. En dan gaan we even een mooi ritje plannen. Maar wat een ding, oude Gen 3. Wat een ding. Heerlijk. Strijden. Ja man, ik ben echt zeer verrast. Maar toch wel, dat aan en uit heb ik toch best wel hoor. Goedemiddag. Ja man, kijken of er al mensen zijn bij CSB. Ik denk het wel hoor. Mensen kennende. Goedemiddag! Wat een ding, boys, wat een ding. Oké, jullie zien het? Daar staat ze. Misschien wel voor de laatste keer hier, hoor. Ik zie jullie next time, guys. Later!